Ja, beste kijkers van Omroep ZVL, we staan hier op de voetbalvelden van Grauw. Want vandaag vindt het meest bijzondere muziekfestival per jaar plaats. Grauwrock for Specials. We hopen dat het droog blijft vanmiddag, maar het gaat sowieso een hele mooie dag worden. En wij nemen jullie vandaag heel graag met ons mee. Deze is voor iedereen die passie heeft en die voor passie gaat. Donker kan ik jou niet zien, maar ik weet dat jij daar staat. En ik heb het glas op jouw gezondheid. Jij staat niet alleen, want iedereen is van de wereld is van iedereen. En ik denk nu gaat het gebeuren, hierop heb ik zo lang gewacht. Niemand in huis, de deur op slot. Mijn avond kan niet meer kapot. Suzanne, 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 ik ben stapelgek op jou. We staan hier naast Tel Damen, denk ik tenminste, onder de vermomming. Ja, ondertussen wel. Net nog niet, maar nu na de voorstellingen, jawel. Nou ben ik het zelf weer. Ja, jij komt nou net van het podium eigenlijk. Je bent net klaar met optreden. Hoe was het? Hoe ging het? Ja, zoals altijd hier zo. Gewoon ontzettend leuk. We hebben er echt weer een feest van kunnen maken met z'n allen. En ik heb achter me de muzikanten horen en voelen genieten. En dat heb ik zelf ook gedaan. Dus dan is het goed.
Ja, want je hebt samen opgetreden met de Happy Band. Hoe is die samenwerking tot stand gekomen tussen jullie? Nou, eigenlijk is dat min of meer per ongeluk gebeurd. Omdat een paar jaar terug, 4 edities geleden van Grauwelijk voor Specials, toen was er iets in de planning, was er misgelopen. En toen zouden zij zelf optreden. En toen hadden ze ineens bijna geen tijd meer om op te treden. En toen heb ik gezegd, weet je wat, ik zat erna, doe lekker een stukje met mij mee. En dat beviel van beide kanten zo goed, dat toen het idee gekomen is van, goh, zullen we niet gewoon echt een samenwerking aangaan en samen een voorstelling maken. En dat hebben we toen 1 jaar gedaan. En dat vonden we allebei eigenlijk zo erg leuk. En ik vind het bovendien, vind ik het ook een hele toegevoegde waarde en heel erg passen binnen het hele idee van het festival. Grauwelijk voor Specials is een inclusief festival. En dan vind ik dat je niet alleen in het publiek moet zien, maar ook op het podium mag zien dat er inderdaad die crossover is eigenlijk. En dat het echt een inclusief festival is. Ben je hier nou lang samen met hun aan het repeteren? Of hoe zit dat repetitieproces een beetje in elkaar? Ja, ik begin in januari, februari. Dat is voor mij altijd een net iets rustigere periode. Dan ga ik er eens goed voor zitten en bedenken welk thema doen we. En dan ga ik uit mijn eigen materiaal kijken wat past daarbij. Wat voor hen ook leuk genoeg is, wat ook een soort verhaallijn kan worden. Nou, daar zet ik dus kortom de voorstelling in elkaar. En dan een week of 5, 6 voor Hemelvaart, zeg maar. Dan gaan we samen aan de slag. En dan gaan we een keer of 4, 5 gaan we samen repeteren. Ja, geweldig. Het eindresultaat was fantastisch. Een hele leuke voorstelling waar volgens mij iedereen ontzettend van genoten heeft. Jij bent ook eigenlijk een soort ambassadeur, hè, voor dit festival. Hoe is dat? Ja, dat vind ik echt een eer. Echt een eer. En het past ook gewoon goed bij mij, omdat ik daar ook heel erg achter sta. Achter het idee van zo'n festival. Die inclusiviteit. Ik speel buiten dit speel ik natuurlijk heel veel voorstellingen op scholen. En ik speel ook altijd heel graag en veel in het speciaal onderwijs. En het allerliefste speel ik op scholen waar er een combinatie is dus van regulier en speciaal onderwijs. Nou, en dat is eigenlijk Festival Grauwelijk voor Specials, is dat precies. Dus dat past ook heel goed bij mij en ik vind het heel fijn om daar op die manier ook een actieve rol in te kunnen spelen. Nou, gefeliciteerd met je optreden en nou ja, het zit erop, maar geniet er nog even van, want het is toch ook een beetje jouw festival. Dankjewel in ieder geval. Zeker, dankjewel. Maar maakt niet uit, vandaag is alles eerste klas. Van la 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 Londen naar papa Parijs. Als wij daar toch naartoe gaan, hoe lekker zou dat zijn? Genieten van het weekend, dus pak met mij de trein. Van la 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 Londen naar papa Parijs. Er is maar 1 persoon met wie ik zou willen gaan. Naar het einde van de wereld als het moet. Nog geen hotel geboekt, het weer is niet echt ideaal. Maar als ik samen ben met jou, komt alles goed. Oh, ik spreek de taal niet en er staat niets op mijn pas. Oh, maar maakt niet uit, vandaag is alles eerste klas. Van la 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 Londen naar papa Parijs. Als wij daar toch naartoe gaan, hoe lekker zou dat zijn? Genieten van het weekend, dus pak met mij de trein. Van la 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 Londen naar papa Parijs. Hou jij ook van English breakfast? Of heb je liever een champagne ontbijt? Maar hey, we kunnen alles kiezen. Dit avontuur is echt nog lang niet voorbij. Van la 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 Londen naar Maak je blij, babe. Hij is maar doorsnee, daar ben ik klaar mee. Wit of een roze, we nemen een off day. Ik ga jou vertellen dat het anders kan. Ga met me mee naar Amsterdam. We boeken een suite aan de overkant. Vanavond is van jou. Ik ga jou vertellen dat het anders moet. Kom maar bij mij, dan zit het altijd goed. Je vriendje die weet niet hoe die zaken doet. Vanavond is van jou. Oh baby, ja, vanavond is van jou. Ik kijk je aan, je lijkt me te begrijpen. Ik loop langs en zeg sorry, pik, het spijt me. Je pakt mijn hand en we rennen snel die trein in, die andere trein in. Kom maar met mij mee, ik maak je blij, babe. Hij is maar doorsnee, daar ben je klaar mee. Wit of een roze, we nemen een Altijd aan je zijde. En al blijft het altijd stil. Vraag maar aan ze wat je wil. Want samen sta je sterk. Ik blijf steeds de sterkste alleen nog maar. Want mijn liefde voor jou, dat is nu toch enkel hard. En weet je, zwaaien en zwieren. Ik word je weer omhoog, la la en zwaar.
Ja, Belinda, jij bent nog een beetje aan het nagenieten van je optreden, denk ik. Als ik het zo zie. Hoe is het gegaan? Ja, super. Ja, met zo'n publiek. Altijd feest. Polonaise, alles doen ze. Ja, volgens mij is het ook niet de eerste keer hè, dat je optreedt. Is er een jaar dat je niet hebt opgetreden op Groudhoek voor Specials? Of ben je er altijd bij geweest? Altijd, van begin af aan, van de eerste. En wat is er nou zo bijzonder aan dit festival? Kun je dat uitleggen? Ze zijn hier allemaal puur, het is puur genieten en dansen ze, dan dansen ze. En dat zie je aan die gezichtjes en het is gewoon heerlijk, heerlijk om te doen, ja. Hey, en hoe gaat het met jou? Want jij timmert volgens mij ook lekker aan de weg, hè? Ja, ik heb het heel druk. Heel veel optredens in Nederland, maar vooral in België ook. Dat is ook altijd feest. En ja, heel gezellig om daarop te treden. En dat is hier op dit festival ook, hè? Je hebt de Nederlanders en Vlamingen, dat loopt allemaal bij elkaar hier, hè? Ja, want je hoort hem nou, hè, Sam Goris. Net even bijstaan. Oh, zo'n sympathieke zanger. Echt geweldig, ja. Hey, en hoe is het nou voor jou? Ik zie jou, jij staat hier ook handtekeningen, kaarten uit te delen. Mensen die met je op de foto willen. Went dat al een beetje? Wat zeg je? Wat? Went dat al een beetje? Ik vind dat zo leuk om te doen. Omdat je... Ja, ze zijn blij met zo'n fotokaart. Ja, wat wil je nog meer? Ja. En wat zijn je volgende optredens nog die zo'n beetje de komende tijd gepland staan? Oh, ik heb er eigenlijk heel veel, maar ik zit ook in Filipijnen. Oh, die kiosk zit ik ook. En we zitten IJsendijken. En ik zit in Blankenbergen, overal. Fantastisch. En ben je er volgend jaar ook weer bij hier? Dat is natuurlijk de belangrijke vraag. Als het aan mij ligt wel, we wachten af. Nou, wij hebben heel erg genoten, volgens mij het publiek ook. Dankjewel. Music irresistible. Your voice makes my skin crawl. Innocent and pure. Guess you heard it all before. Mr. Inaccessible. Ja, je hoort het misschien op de achtergrond. Het feestje gaat hier nog wel even door. Maar wij gaan afsluiten. Wij hebben ontzettend genoten van Groudhoek voor Special dit jaar. We hopen jullie ook. En hopelijk kunnen we jullie volgend jaar weer meenemen. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende keer.